Oh my god! Zo, het is oudejaarsavond van 2019. Kijk hoe mistig het is. Ik sta hier op de brug. Het is heel mistig. Kan je dat daar nog zien? Ik zit op mijn fiets op dit moment. Iedereen. Zo, jeez. Iedereen een fijn, gelukkig nieuwjaar alvast. Degenen die het zien. En op een fijn 2020. In Lepelstraatje. Je laat langs de klank klinken als iets anders. Smooth. In Nepalstraatje zitten de mensen. Nepal. Bruh. In Nepalstraatje. Nepal. Waarom begin ik constant opnieuw? Sjors, ga gewoon verder. Nepalstraatje. Ik ga Nepal. Laat u hier gewoon slapen. Nou, doe je slaap. Iedereen slaapt nu. Hebben jullie nog iets te zeggen voor jullie allemaal? Slaap, slaap. Slaap je? Ja. Slaapslop? Ik wil iedereen slapen. Ik kan me voorstellen aan het eind van deze dag. Slaap. Oh. Hey, dit is weer het nieuwe jaar bijna. Oh, lekker. Nee, gelukkig nieuwjaar. Je hoeft geen mensen te bellen, gewoon appjes sturen. Dan ben je er klaar mee. Gewoon een e-mail sturen. Fax. Gewoon niks sturen. Een fax. Gewoon een fax. 30 seconden. Ik vind dat zo irritant moeten bellen. 30 seconden? Jee. Gaan ze nu van 20 tellen? Oh my fucking god! Oh my god! 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, yay! Yay! Oh, dat is het! Woe! Iedereen nog niet zo blij kijken! Oh my god, oh my god, I'm scared! Oh my god! Oh my god, ik krijg echt een hartaanval! 2020! Woo! Oh my god, jeez! Wow, het is nu echt pas hoe je beseft hoe mistig het is. Ja. Nee, je kunt bijna die tuin niet eens heen kijken. We proberen naar buiten te gaan, maar het loopt niet echt heel erg snel. Sjors, are you going? Helemaal niet, bro! De meeste mensen komen niet van de fucking bank af! Ik zie het zo. Kom op, Sjors, je bent een kanje, je kan lopen. Hoe ver? We gaan naar het bos. Ik bedoel, hoe ver denk je dat ik ga lopen vanavond? I have no fucking idea. You don't do that! En Ali is heel erg dronken. Dus Ali is een beetje. I'm not drunk. No, totally not. Paul, het is Paul. Ja, we gaan nu lopen. Ik hoor niks, ik hou. I mean, like, what the fuck is going on?
Reno is heel wild bezig. Want Reno valt iedereen lastig. Het zal me meevallen. Sterk. Woehoe. Reno is bezig. Oh my god. Stop it. Is you're not funny. Come again. Quit whining. Hey Matthijs, waar is dat van? Maar gaan we die kant op of gaan we het bos in? I don't know. Hoor je nou het bos in direct? Oh, en ze waren nooit meer teruggezien. Langer dan ik dacht. Ja. Nou, dan gaan we nu de kans afsteken. Jesse verdwijnt al in het bos en ze waren nooit meer teruggezien. Jesse! De fuck hebben die auto's niet te zoeken? Je hebt geen idee, maar misschien lacht ik. Met. En ze zeggen altijd: ga nooit in het donker het bos in. Ja, het is nu heel donker. Dus je ziet geen ene moer op deze camera, dus ik ga weg. Dus als je me kan zien, bye! Je bent de fucking ghost! Timber! It's going down! Let's go, Timber! Kijk, ik kan roken. En daar komt een auto in de verte aan. Wat doet die fucking auto zien? Mensen denken ook van, wat doen die jongeren hier? Oh my god! Jammer dat ik niet. We're saved! Stranded in the wilderness and then we're saved by a car. Or at least by a We thought we were saved. Wacht in de bos! Aangevallen. Ja, dat zag ik. Uit de verte. Ali. Camera kan niet zien, maar het is daar te donker voor. Niet kiezen. Nee, hè? Ik kan niet meer praten door jou. Stop it. Rens, ik ben echt niet blind nu. Ja, dat is niet mijn probleem. Here I am. Look at me. In the darkness. Going lost in the forest. Oh, heb je, dit is net Blair Witch Project zo, ik ben muts zo. Revenge, yes! Oh my god! We're being chased! And it's a monster! And I'm scared and I wanna go home! Het is nu echt super donker, terwijl ik wel met mijn eigen ogen beter kan zien dan mijn eigen camera. Dus hoe besteed ik mijn... Nieuwjaar. Ik besteed mijn nieuwjaar in het bos in het donker. Ja, ga die kant op of ga je mijn kant op? Reno, je bent gewoon echt een klein lichtje in de duisternis. Jeez. Zo. What the fuck, man. En ik zie een lichtje in de duisternis. Wow. Wow, het lijkt net een maan. What the fuck? Mijn batterij is leeg. Oh no, we're now gonna die. We're gonna die now. My battery is dead. Kijk hoe super creepy dat is. Twee lichtjes midden in de achterduisternis daar. Zo'n fietspad. Dat is super creepy. Oh my god, dat ziet er fucking vet uit. Dat was gewoon onder water. En de tweede keer... Nee, de eerste keer was... En zo... Waren ze, hadden twee overlevenden over van de 10 mensen. Die waren overleven en nooit meer teruggezien. Oh, what the fuck was dat? Dat was een extreem harde explosie. Ik wil jullie allemaal bedanken voor het kijken van mijn vlogs. Die ik door het hele jaar heb geplaatst en besloot. Ongeveer 26 februari besloot ik. Wekelijks te gaan vloggen en daar ben ik nu nog steeds aan het doen. En daar ben ik heel trots op. Precies wat hun daar voor me zeiden. Ik hoop je het kan horen. En laat een reactie onder wat jullie voor oud en nieuw hebben gedaan. En hoe jouw oud en nieuw was. Dat zou ik wel heel graag willen weten.
Nou, ik denk niet van lopen zoals wij hebben gedaan in het donker. Maar laat het eens weten in de reacties wat jullie hebben gedaan.